Goedemorgen, morgen. Goeiedag. Goedemorgen, Vinnige. Hoor je dat? Wat? Al dat geritsel. Oh, dat zijn beestjes. Die allemaal onder ons doorkruipen. Zitten die kleine diertjes onder ons? Kom, zang. We moeten weer door. Moeten we weer stappen? Ja, we moeten Kerpiet zo snel mogelijk vinden. En daar een boven kriotentier met beestjes. Jij bent toch niet bang, hè? Ik bang? Nee. Ik ben van mijn hele leven nog nooit bang geweest. Geen hoogtes te hoog, geen dieptes te diep voor Vinnige Piet. Al zit het hier vol klein diertjes met grote tanden, met reusachtige vleugels. Laat ze maar komen. Vinnige Piet zal ze eens laten voelen wie hier de baas is. Ja, kom, zang. We moeten door. Geen dieptes te diep. Hé, hey, Vinnige, achter u! Ja. Dat is dat, chef Kok. Dat zeg ik inderdaad ook altijd. Dat is dat. Dat hebben we weer goed gedaan, hè. We zijn op weg naar Vlaanderen om miljoenen wensen en dromen waar te maken. Weet je wat ik soms denk, Wijsweg? Hoe zou de wereld eruit zien zonder Sinterklaas? Allee, stel je voor, een wereld zonder Sinterklaas. Niemand om die dromen en die wensen waar te maken. Niemand om ook maar wat warmte over die hartjes uit te strooien. De wereld zou er verschrikkelijk uitzien. Je hebt gelijk, de wereld zou er inderdaad verschrikkelijk uitzien. Goedemorgen, Pieterbende. De reis naar Vlaanderen loopt op wieltjes. Ik bedoel over golven. Morgen komen we in Vlaanderen aan. Ik wens jullie allemaal een goede reis en wens mij hetzelfde. Chef Kok Keukenpiet, ik zou nu graag willen ontbijten. Twee sneetjes zintbrood en een zacht zintijtje, alsjeblieft. Komt in orde, Sinterklaas. Kijk eens. Het mooiste en veiligste Veilig? Jawel. Kijk eens op de doos. Sinterlijk speelgoed. Gekeurd met stempel en al. Ik veronderstel niet dat jij me gaat tegenspreken. Of wel? Helemaal niet, Sinterklaas. Goed zo. Zo herken ik mijn oude trouwe Kerpiet weer. Stempel jij nou maar die bakjes. Dan kan ik ze wereldwijd verspreiden. En dan word ik rijk. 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 Ik kan niet meer. Ik heb geen voeten meer. Natuurlijk wel heb je voeten. Hé, hey, ik zie ze hier. Eén, twee, twee voeten. We hebben heel de streek doorkruist. Alle paden en velden. En nergens een Kerpiet te vinden. Misschien zien we haar nooit meer terug. Wow, zang. Wat zeg je daar nu allemaal? Tuurlijk vinden we haar terug. Al moet ik de voet over de zeebodem en terug vinden, doen we haar. Absoluut. Kom, zang. De voet over de zeebodem? Hey, zang. De andere kant uit. 1.200.000. 1.201.000. 1.202.000. 1.203.000. 1.200.000. Alles onder controle, Wijsweg. Alles onder controle, meester Piet. We moeten gewoon die steile rots rechts laten liggen en dan is het altijd maar rechtdoor. En vannacht wijzen de sterren en de maan ons de weg. En morgen vroeg, als de zon aan de hemel komt te staan, dan komen we in Vlaanderen aan. Maak je geen zorgen, meester Piet. Ik weet de weg. De wijze weg. Vinnige? Ik denk dat we Kerpiet nooit gaan vinden. We moeten iets anders bedenken. Wat dan? Heb jij een idee? Ik heb geen idee. Die mevrouw. Die mevrouw kan ons helpen. Mevrouw,
Mijn naam is Vinnige Piet en we hebben hulp nodig. Wij zoeken Keur Piet. Ja, Piet. Keur Piet. Lo siento. Begrijpt ons niet. We zouden heel de wereld moeten laten weten dat Keur Piet is verdwenen. Ja, hoe dan? Hoe kan je de wereld in één klap laten weten dat Keur Piet is verdwenen? Dat is het. We gaan het verkondigen op de televisie. Ja, dan zal het nieuws als een lopend vuurtje over de wereld verspreiden. Ja, dat is eerder al gebeurd. Ja, we gaan naar de televisie en we vertellen dat Keur Piet is verdwenen. En wie haar het eerste vindt, die zijn droom wordt een beetje extra ingevuld. Goed idee. Kom dan. En misschien word ik dan wel beroemd. Dames en heren, Zang Piet. Kom, Zang, we hebben geen tijd te verliezen, haast. Oh,